Sinterklaas is weer in het land. In Pietermaas is een overgrote meerderheid van de pieten zwart. De afgelopen weken werd een discussie gevoerd over de kleur van de pieten. Volgens Peter Joosten uit Kessel moet het een kinderfeest blijven. En daarom gaat hij terug naar 1360 en laat hij zien hoe in het land van Kessel Sinterklaas werd gevierd. Duidelijkheid, want er wordt zoveel over verteld en over geouwehoerd. En probeer het bij de kinderen te houden. En kinderen die zijn daar heel makkelijk in. Die maakt het niet uit of het een zwarte piet is, of een schoorsteenpiet, of een witte piet. Die houden gewoon van het feest. En dat wouden wij daarmee benadrukken. Er is daarom een Sinterklaasverhaal geschreven dat in het eerste weekend van december in Kasteel de Kevelberg wordt opgevoerd. Nou, we hebben eigenlijk sinds afgelopen zomer zijn we begonnen met Den Zoete Inval. Dat is iedere eerste zondag van de maand is er dus iets leuks te doen in Kasteel de Kevelberg 's morgens. Tussen 11 en 1 meestal. Nou ja, dan ga je denken, goh, de eerste zondag van december, dat is natuurlijk net voor Sinterklaas. Dan moet je iets gaan doen met Sinterklaas. En zo zijn we eigenlijk op dat idee gekomen. Eigenlijk zijn we op zoek gegaan in de historie. Wat is Sinterklaas nou? Wat was Sinterklaas? Dat was een bisschop. En de oorsprong, daar gaat iedereen aan voorbij. Men discussieert over dingen zonder in de historie te kijken. De historie is namelijk precies in dit hele discussie. Ik denk gewoon dat we het bij een enorm kinderfeest moeten houden. En ja, de oorsprong ligt inderdaad dat Sinterklaas een knechtje had in het verleden. En dat knechtje dat heette Pieter. En daar komt de naam Piet vandaan. En dat is het verhaal. Het Sinterklaasverhaal is eigenlijk een soort mini-musical, waarbij er allerlei Sinterklaasliedjes voorbij komen die we samen met een kinderkoortje zingen. Bijvoorbeeld Ziegends komt de stoomboot gaan we zingen en we eindigen natuurlijk met Dag Sinterklaas. Dus ik denk dat we ongeveer 10 liedjes zingen. Vroeger was er een bisschop en die bisschop heeft een Moors jongetje bevrijd. En dat Moorse jongetje was zo blij dat Sinterklaas hem had bevrijd, dat hij heel graag zijn hulpje, knechtje, page wilde worden. En heel toevallig is dat er hier in het kasteel een kasteelvrouw Mathilde is. En die kasteelvrouw Mathilde heeft ook een page. En dat blijkt in het verhaal een broertje te zijn van het Moors jongetje. In het scholenproject ben ik dan de kasteelvrouw en ontvang de kinderen in dit kasteel. En die rol is mij op lijf geschreven. Ik doe het heel graag. En zo ben ik dus ook bij het Sinterklaasprogramma betrokken geraakt. Dit is de eerste repetitie. Donderdag beginnen we met 6 kinderen, een kinderkoortje, beginnen we te repeteren. De opvoering is dus op de eerste zondag van december.